Ho ho. Kom. Kom maar. Kom, ze komen allemaal. Die daar helemaal achter, die galoppeert er keihard. Kijk, oh ja. Het lijkt net zoals die van Leen. Kom maar. Het zijn wel brutale vlegels hoor. We kunnen wel ingooien. Oh nee. Laat ze allemaal vast. Nee, ze komen allemaal. Nou, doe maar. Nee, ze willen allemaal. Kom. Oké. Denk aan brandnetels. Brandnetels, ha, ik ben allergisch voor brandnetels. Voorzichtig vaaien hoor. Ik ben bang. Hé joh, je laat ze vallen. Wow. Ik ga wel even hierheen misschien. Ja, jij. Kom je zien? Ze wil niet. Serieus? Hij kan niet zo hoog. Je moet hem hoger houden. Ik wil jou wel hebben. Ik vind jou wel lief. Serieus. Laat ze alles los. Oh my god. Er zitten 3 bij jou en 3 bij mij. Oké, jullie krijgen allemaal rustig. Voorzichtig hoor, Res. Wat lief. Kijk. Nee. Kom maar niet steeds van mij. Oh. Ho ho. Oh, dat komt lekker dit. Jij bent ook leuk, maar ik vind jou eigenlijk wel heel leuk. Ik vind jou eigenlijk wel heel leuk. Hey joh. Hey joh. Hey, doe eens lief. Net lang. Ze zijn vlieg. Dus hij vliegt. Want het zijn Friese paarden. Nee, jij even niet. Ja. Oh nee. Oh maar. Hoe leuk. Jongen. Ze zijn ook echt super schattig. Jij niet. Jij niet. Nee, jij. Kom. Nee, niet doen. Niet doen. Oeps. Kom nou niet allemaal bij mij. Nee, net wel. Doe erheen. Give me one, give me one. Dus zijn ze Engels? Hé, deze spuugt het uit. Wat? Je spuugt het hieruit. Er valt één op grond. Let me take a selfie. Ik heb allemaal vriendjes. Ja, Lekker hè? denk erom. Staan er niet nog één ergens een morgen? Ik vind jou echt de allerleukste. Jou ook. Maar jij bent de allerleukste. Zo een beetje. Nee. The famous horses Ja, heb ik al gehad. of the stable. Ja, wie de famous